code te kraken is. Wat nou als te voorspellen valt wie bij wie past? In 500 vragen. Het is niet om aan te gluren, zelfs ik swipe dit opzij. Bob Link met CK, 39. Jenny de Beukering, 41. Help! En dat van die rare lange nek, dan moet je het ook eerder gehoord hebben. En heb ik het na zo'n drama wel gehad? Ik heb yoga gedaan met geiten. Rare profielfoto. Naar links. Jenny, laat de tafel staan of je nek gaat 3 keer om. Liefde te koop, ik heb liefde te koop. We blijven. Ik gaf 100.000 rozen en een weekendje naar Praag. Stukje liefde, stukje stabiliteit. Water met kristal. Ja, dan heb je morgen geen bladluis meer. Je zoekt gewoon een leuke match. Lacht ze nou of zit ze ergens in? Bob, kijk dan. Niemand zwijgt als ik. Musical? Ja, kleintje over daten, 3 acteurs. Blind